bij de 5e aflevering van onze langzamer dan langzame reis van Kampen naar Moskou. Vandaag laten we Venetië achter ons om de verschillende eilanden hier in de lagune te gaan bezoeken. Venetië kent maar één begraafplaats en die bevindt zich hier op dit kleine eiland van San Miguel. Vroeger was er hier op het eiland een klooster en een van de meest bekende monniken was Frater Mauro. Frater Mauro maakte een van de eerste wereldkaarten in de 15e eeuw en hij baseerde zijn kaart op de vele verhalen die hij hoorde van de reizigers en handelslieden die naar Venetië kwamen. Hij maakte niet alleen een kaart, maar schreef op die kaart ook allerlei kleine verhaaltjes. Een exemplaar van deze Atlas Obscura kun je nog steeds vinden in de Marciano-bibliotheek vlakbij het San Marcoplein. Op uitnodiging van Girolamo Fassini bezoeken we Lazaretto Nuovo. Ons bezoek aan het voormalige quarantaine-eiland was zo interessant dat we er een speciale aflevering aan gaan wijden. In deze aflevering staan we stil bij de meer recente geschiedenis van het eiland. Con alti muri c'erano 10 contumace, cioè 10 zone di riserva sanitaria. So he's saying that the island nowadays looks very different from what it used to be in the past. Nowadays it is very green, a lot of plants, a lot of trees. But on the contrary, in the past there were a lot of buildings. The island was divided into 3 different areas by those 2 walls. And also inside the central part, it was divided into 10 different areas that were called contumace. C'erano molti edifici, era tutta pavimentata, si intravedono qua e là dei pavimenti. There were buildings everywhere and all the island was paved. Some tiles still remain and they are still visible. There was a small church dedicated to San Bartholomew, and again the island was full of buildings. Each of them was called tesone. That is a Venetian dialect word that means roof, shelter. Of course, during the last 2 centuries, the island changed the function. So not a hospital, not a quarantine island any longer, but on the contrary, a military place. So after Napoleon and during the Austrian domination, the island changed. So actually the most of the buildings that we can see here are protection walls, defense walls, something that was built for a military use. Were there a lot of attacks happening on Venice itself?
Però invece con le dominazioni So actually during the times when Venice was still an independent country, not so many enemies dared attacking the city. Actually the Adriatic Sea was a perfect natural protection, and also the mainland was able to protect the city at the heart of the lagoon. But afterwards, during the Austrian domination, the Austrians were very worried about some eventual French or English attacks. Mm-hmm. So this is why the lagoon gets militarized, let's say, during those times. So we are talking about the 1800. Girolamo started being in charge of the island in 1977. For 10 years it was not possible to start renovating anything, so nothing was touched for 10 years. But after that time, a lot of restoration has been done. And so this is the project actually. Normalmente da giugno a settembre. So normally from June to September there are workshops that last more or less 1 week. Insomma, facciamo parecchie cose. C'è un And there are so many people who come here of any age. Some of them are interested in coins, ceramics, wood, plaster. So there are different disciplines, different matters. And different workshops for Yes, that. it's a different time to spend your vacation. It's a cultural Tra l'altro vacation. vengono persone di tutte le età che magari We zijn op San Erasmo. Na 2 weken Venetië is het even wennen om op een eilandje te zijn waar ook auto's rijden, mensen op de fiets rondgaan en zelfs van die scootmobiels, die invalide wagentjes die hier over het eiland heen crossen. Maar dat is niet de reden dat we op San Erasmo zijn. We zijn hier omdat dit eiland bekend staat als de voedselschuur voor Venetië en ze nog steeds vandaag de dag hier artichok produceren. We staan hier voor Torre Massimiliana. Napoleon is begonnen met de bouw van dit fort. Alleen hij heeft het nooit afgemaakt. Want nadat hij Venetië helemaal had leeggehaald van alle mooie beelden en kunstvoorwerpen, heeft hij Venetië heel snel omgeruild voor de Elzas. En daarna viel Venetië dus onder het beheer van het Oostenrijkse keizerrijk. Volgens de verhalen zou keizer Maximiliaan ook hier een tijdje hebben verbleven. Vandaar dat het nog steeds naar zijn naam is gerefereerd. Torre Massimiliana. We hebben net een paar prachtige mooie witte reigers gezien. En ik doe echt heel erg mijn best om te kijken of we er nog wat meer tegenkomen. Zodat we het op de film kunnen vastleggen. Maar ik geloof dat dat een beetje een uitdaging wordt. Ja, komt eraan. Nee.
In iets minder dan een uur zijn we van het meest zuidelijke puntje van San Erasmo gelopen naar dit meest noordelijke punt. En ook hier staat nog een fort. En ook dit fort is door de Fransen gebouwd rond 1830. En ja, zoals je kan zien, niet zo heel goed onderhouden. Maar we gaan toch even een kijkje nemen om te zien of er nog wat leuke details zijn. Oh, er worden hier feestjes gehouden volgens mij. Ouch! We zijn bijna aan het einde gekomen van een wandeling over San Erasmo. We hebben ruim een uur gewandeld om het hele eiland heen. En ik moet zeggen dat het is misschien niet helemaal meer de voedselschuur voor Venetië. Behalve dat we heel veel artisjokplanten zagen en verschillende wijngaarden, hebben we eigenlijk verder niet zo heel veel gezien. Oh nee, wacht. Behalve nog een beetje kool en sla. Maar we hebben ook heel veel braakliggende gronden gezien. Gronden die iets wat verwaarloosd zijn. En zelfs enkele stukken grond die te koop zijn. En qua mensen hebben we vooral oudere mensen gezien. Daarom ook die favoriete brommobiels. Daar kunnen ze nog lekker een beetje in rondkarren. Dus ja, het is een beetje, misschien niet meer helemaal de voedselschuur voor Venetië. Maar het was wel een hele leuke, aangename wandeling over het eiland. En daar is Burano. Zoals Murano bekend staat om haar glas, zo staat Burano bekend om de kant. Op dit eiland werd vroeger heel veel handmatig kant gemaakt. Die traditie is grotendeels uitgestorven, maar bij Martina Vidal zijn er nog steeds mooie oude stukken kant te vinden in een klein museum dat ze hierboven hebben. Heel mooi, bijzonder. En we gaan nu even binnenkijken. This is the typical Burano lace. Ja. For making that work, we need a cushion. This is our cigarette with thread inside. And we need the cylinder for work. And the design. This is the pattern. We fix a paper and material with a garden line just to have the base. And then over the pattern start the real work. For make one pieces need 7 different person. Oh. And every woman she's specialized in one different type of work. One lady she's doing the guipure. Another lady she's doing the little barrette. One she's doing the rilievo. She's go all around on the pattern with the 2 thread and she's fixed together all the work. All the different parts. Yes. Okay. Connect. One lady she's doing the smerly, we talk that, and one the picot. Every woman she's doing a different work. One is a finish. With a razor for the shave, we cut here the paper and the material, and the rest only the work making by hand. This is about 20 days of work. Wow. So that's the difference with embroidery, is that you don't go into the material, but you stay separate like this. I know also, I think it's in Belgium, where they do like this. Yes. Yes. So that's different. Different. In what way? Except for the way you do it. The bobbin lace, one person she can start and finish one piece. Yeah. To make that is like a team of lace maker.
it's more complicated to making. Yeah, because it's more complicated to make these Yeah. little knots just by hand. Everything is made by stitch Yeah, and is very, very unique. You can find it only in Burano. yeah. Beautiful. And you still do this, right? I Yes. think one of the few people Yes, here on because Burano. my grandmother, she's a teacher to me, Ah, and my mother. so you can still do some of Yeah. it. Oh, very good. A little bit. A little bit. This is the picture, the Yeah. Burano lace inside of the staff. Yeah. Whoops. It's a tricky stair. The legend, they say one man is given to her wife Elgin for the sea, and she's, for maintaining the memory of these pieces, she decided to stitching over. And she's created the first pieces in Burano lace. This is in the 1500. That pieces is 1600. Aha, yes. It's the most antique pieces we have in Yeah. our collection. Even that is made by hand. Everything. No weaving, No. nothing, just With a by very hand. fine thread. Yeah. Now it's a little broke, but we can repair. But today we can't find Make it. this thread. No. And the thread that is being used, is that cotton or silk or Cotton. cotton? Yeah. Today we work also the pieces in Burano lace more contemporary, Yeah. because we making insert for foulard, for example. This is the new collection we're doing. This is a silk Yeah. foulard, Yeah. and this is all in Burano lace. And the net, you can feel is so fine. Yeah. That is working with the lurex thread. Yeah. Yeah. This is our creation. We making Okay. exclusive design. Yeah. Yeah. Yes. We go now to the colored houses. This is the legend. They say when the fisherman come back at home in the morning with a little bit Fog fog, Yeah. for recognize the house. of their They wives. put one red, one blue one, but sometimes they say they drink a lot of wine. They want to be sure to go in the right house. Die toren staat bijna net zo scheef als de toren in Pisa. En volgens mij zijn ze ook heel erg bang dat die omvalt. Want ik zie daar een hele soort band om die toren heen zitten. Maar het is wel een beetje apart. Deze is wel grappig hoor, dat mensen die toren recht zitten te trekken. Oh, en hier is een La Buranella. Dat is volgens mij ook een soort schip. Oh, het gaat hier nog helemaal door. Zo. Leuk hoor. Wat zo leuk is aan Burano, is dat die gekleurde huizen er echt niet zijn voor de toeristen. Want we lopen nu in een hele gewone buurt. En de huizen hebben allemaal nog steeds een heel verschillende kleur. Dus het is echt iets van dit eiland. Ik laat nu Burano achter mij en ik ben op Masorbo. En ik ga hier een hele bijzondere wijngaard binnen. Wat deze wijngaard zo bijzonder maakt, is dat men hier de Dorona-druif teelt. En de Dorona-druif was een heel populaire druifsoort voor de Dorona-wijn in de Renaissance-periode. Dus tussen de 14e en de 16e eeuw.
Alleen is deze druifsoort zwaar verloren gegaan eigenlijk door de vele overstromingen, maar ook door het feit dat veel kloosters verlaten werden en de wijngaarden dus niet meer werden onderhouden. En een Prosecco-maker uit Veneto heeft deze druivensoort weer herontdekt op Torcello. Hij heeft opnieuw deze druiventakken gekweekt en weer hier aangeplant in deze wijngaard. De wijn van deze druif is alleen een beetje moeilijk te verkrijgen, want het wordt maar in een heel beperkte oplage geleverd. Dus als je het wil proeven, zul je waarschijnlijk naar zijn restaurant moeten, wat ondertussen een Michelinster-restaurant is, daar lekker gaan eten en dan kun je voor ongeveer €25 een glaasje Dorona wijn drinken. Ik heb zojuist weer iets leuks geleerd en iets nieuws. Aan elke rij van druiven hebben ze hier een rozenstruik staan. En dat is niet zonder reden. Want een roos geeft eigenlijk als eerste aan als er iets aan de hand is met de grond. Of dat er ongedierte is die de planten kunnen beschadigen. Dus deze rozen zijn eigenlijk soort waarschuwingssignalen voor de wijngaardhouder. Zo leuk. Op Masorbo staat een kleine kerk uit de 13e eeuw, Chiesa di Santa Caterina. Deze kerk heeft nog een traditionele carena di nave, ofwel een plafond in de vorm van een scheepsromp. Druk hè? Heel druk. Burano is daar en Torcello is hier. We zijn nu op onze laatste bestemming, Torcello. Dit eiland werd vroeger bewoond door zo'n 20.000 mensen, maar vandaag de dag wonen er slechts 14. En dat komt niet alleen doordat veel mensen zijn verhuisd naar Venetië, maar ook door de malaria-epidemieën die hier waren. Je weet wel, auw, muskieten!
We zijn hier bij Basilica di Santa Maria Assunta. Helaas is de kerk gesloten voor ons vanwege de coronapandemie, dus we kunnen niet de binnenkant zien. Maar naar wat ik begrepen heb, moet die heel erg mooi zijn. Dus wij genieten nu alleen even van de buitenkant. Heb je genoten van deze aflevering? Geef ons een thumbs up, ofwel een like. En ben je benieuwd naar de volgende aflevering? Vergeet dan niet om te subscriben op ons kanaal.